informatie is niet van jullie Leo's, of je hebt de informatie van iemand anders gekregen. Dus dat komt op some sort of a geheim. Some sort of an indecision. Dus no en ach, some sort of an indecision that come up for jullie Leo and a crave of a person. Dan hebben jullie de number 6 energy, detach. Oké. Dus het probleem ligt, dames en heren, dat there is some sort of a new start that sommige van jullie wil, maar some sort of a data informatie dat je hebt doorgegeven was niet goed. Mensen is nou van op de hoogte. Wat is hier? Some sort of a data informatie is niet goed. Sommige van jullie have some sort of a issue met een kreefvrouw. Een kreefvrouw is nou met een onderzoek is geplaatst op een kreefvrouw. Mensen recognize dat deze person some sort of an oneerlijk spelletje wat de kreefperson heeft gedaan. Some sort of a news komt binnen voor sommige van jullie zakenmensen. Dat is goed, dus Leo zakenmensen. Sommige van jullie willen een nieuw start en dit gaat best wel komen voor jullie mensen is nou van op de hoogte. Wat is gebeurd. Sommige van jullie Leo's moeten geld even terug betalen. Of sommige van jullie Leo's het gehoopt dat een visperson wil wat geld aan jou geven. Je wacht op some sort of geld om een zieke moeder te helpen. Some sort of a geheim komt uit over een Scorpionetje vrouw. En een zaken en hoe een Scorpionetje vrouw van een ander land heeft creëerd heel veel problemen. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze Scorpionetje vrouw of deze vrouw is je vrouw en niet een viscreef of Scorpionetje. Dus jullie Leeuwman komt in some sort of a issue en problemen. Waar you have some sort of a problem met je vrouw. Dat is een kreef en een scorpion, een vrouw in het buitenland dat je hebt een affair met. Dat soort van situatie komt uit. Nou, als we bekijken de eerste week is geheim. Geheim over heel veel geld. En een oude Leo-vrouw en heel veel geld dat deze Leo-vrouw moet terugbetalen. Ik zie dat deze Leo-vrouw voelt, de pres is in zijn bed. Ze recognize dat haar geheim is nou uit en over hoeveel geld ze heeft genomen onder vals benodigdheid. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of oneerlijk spelletje van een kreef is nou boven water gekomen. Mensen hebben opgekomen wie een kreef is en some sort of a false speling van een kreef. Mensen is van op de hoogte wie deze kreef is en wat deze kreef is gedaan. Deze kreef is een buitenlander person and have created heel veel criminality of falsheid is gebeurd. En mensen is nou gezien dat deze person is een buitenlander person. Dat heeft data informatie over andere mensen gebruiken. In de tweede week, mensen is nou van op de hoogte, some sort of uncertainty is hier over heel veel geld dat jullie Leo had gehoopt voor. Ik zie dat communicatie tussen jullie Leo en een Scorpion en een Crave person is afgebroken, for whatever the reden is. Mensen nou hebben gezien en recognize dat jullie Leo hebben samengewerkt met de Scorpion en een Crave person. Maar jullie hebben de conversatie behind geen meer netwerking, geen meer connectie. En mensen vonden het heel raar. Dus in de tweede week, some sort of a gelukkige nieuws komt van een ex-partner, een ex of een kind. Some sort of a onverwacht nieuws komt binnen. Dat brengt geluk voor jullie. This is over geluk met een familielid of iemand. Of je gaat reconnecten met een geliefde in je leven. Mensen is nou van op de hoogte over jullie Leo vrouw. En Waterman weegschaal en tweeling, de connection tussen jullie Leo-vrouw en een Waterman weegschaal of tweeling. Die recognize dat deze person is je schoonzoon of zo.
Mensen nou komen achter hoe je bent aan some soort van data-informatie binnengekomen. Mensen komen achter een scorpionetje vrouw, dat een scorpionetje vrouw in het buitenland heeft creëerd heel veel deceptive spelletje. And have gewerkt and create some sort of a network and deceptive spelletje van een kreefperson in het buitenland. De mensen kreef en een scorpionetje vrouw in het buitenland. En mensen komen achter hoe deze person heeft creëerd some sort of a false speling. In the vierde week, the Raad van Fortune bring back some sort of informatie from a visgrave of scorpionetje vrouw. Nou, een visgrave of scorpionetje vrouw, sommige van jullie had gecreëerd, zoiets als deze vrouw is je moeder en mensen is nou van op de hoogte, dat is niet waar. Deze vrouw heb je niet geweten, niet gekend. Data en informatie wat je hebt over een visgrave of scorpion vrouw is niet voor jullie Leo's. Jullie hebben de informatie gekregen from a grave. Het is niet je moeder. Dus de energie van de Raad van Fortune is dat some sort of a issue from the verleden komt terug. En ik zie dat wat men weeskal of tweeling is nou some sort of a onderzoek nou geplaatst over soms a house. A house dat jullie Leo zegt dat je hebt gekregen van je ouders is niet je house. Mensen is nou van op de hoogte. Jij bent niet de kind van een visgrave of scorpionetje person. Mensen nou is some sort of onderzoek aan het doen omdat ze recognizen dat u een groter spelletje gecreëerd waar een huis is niet van jou. En mensen nou recognizen wat jullie Leo's hebben gedaan. Dus ik zie confrontatie met mensen in een ondernemer. Mensen komen achter dat jullie Leo's hebben data-informatie van iemand anders ondernemer verbruiken en status van iemand anders naam en informatie, het komt best wel nou uit. Heel veel van jullie Leo vrouw is in een trance van depressie, omdat je wordt gepakt voor iets. Jullie Leo zakenvrouw wordt gepakt voor some sort of a dader. Sommige van jullie krijgen een leuke break van een ex-liefde. Deze persoon komt naar jou toe of reist naar je toe. Ik zie dat sommige van jullie Leo's wil opreizen naar een huis of opreizen naar een zaak. Ik zie sommige van jullie Leo vrouw, je boss of zo zit een onderzoek bij jou om te plaatsen, omdat ze recognize dat u bent niet de informatie wat je hebt gegeven. Jij bent niet de juiste persoon en ze zit nou some sort of een onderzoek over jullie Leo's om te doen. Heel veel van jullie Leo's wil naar huis reizen of je gaat naar huis reizen omdat je ouders of zo voel je niet lekker. En je gaat even naar huis reizen, oké? Heel veel van jullie zakenmensen, some sort of goed nieuws komt en steunen komt voor je zaken. Dat zie ik hier komen. Mensen gaat even nou helpen om je zaak een beetje op de ritme te zetten, zeg maar zo. Informatie, data en informatie. Mensen is niet onder de indruk van jullie Leo's, van some sort of informatie dat je hebt ingestuurd. Dus wees voorzichtig daarover. Dat sommige van jullie Leo's wachten op some sort of data informatie. En it is so it says mensen recognize dat de data en informatie wat jullie Leo's hebben is niet van jou. En de informatie klopt niet, omdat is iemand anders informatie. Voor de rest van jullie zijn oké. Eerlijk oprecht mensen. Ik zie some sort of positive news komen van mijn ex-liefde. Ik zie some sort of communicatie, some sort of a project komt daar aan. Ik zie some sort of onderzoek in een corporation institution. Dat is aan het gebeurd.
En sommige van jullie Leo's wil some sort of a help krijgen. So dat is best wel goed. Voor de rest, dames en heren, ik ga het even zeggen. Succes hiermee. Het is een maand waar het is niet echt zwaar. Sommige van jullie is geholpen voor some sort of goede nieuws, some sort of liefde, iemand van het verleden. Kom in op de tweede week krijgen jullie some sort of positive news over geld. Dat komt in van een visgrave of scorpionetje. Deze person heeft wat geld gaan sturen aan jullie Leo's, dat soort van ding. Ik zie problemen met de waterman vrouw. Problemen met een visgrave of scorpionetje. Problemen voor a crave person. Kom op, a crave person is on the